Olá, meus amigos. Hallo beste Deus vrienden, abençoe. dat God jullie zegene Que o Espírito Santo en dat de Heilige Geest venha iluminar os seus uw olhos geestelijke ogen espirituais kan verlichten, para que zodat vocês jullie possam kunnen begrijpen, kunnen inzien a grandeza, a glória, a de majestade, grootheid, de glorie, de majesteit van de wil van God voor uw leven. Ik zal iets tegen u zeggen. Ik persoonlijk, wat mij heel blij maakt en zorgt voor een vreugde na alma, in mijn ziel, o que me mantém, hetgeen dat mij levend houdt tot in o eeuwigheid, que me faz hetgeen preservar dat mij a minha mijn behoudenis doet behouden, é porque é o que is Deus nos wat tem God revelado. ons heeft geopenbaard. Em outras Met andere palavras, woorden, quando ele me revela wanneer Hij mij zijn wil openbaart e eu obedeço, en ik zijn wil gehoorzaam, então me dan torno word ik feliz, blij. satisfeito, Dan ontvang ik blijdschap, een voldoening. a minha alma. Mijn ziel komt tot rust. Então, Dus het geheim para se manter om vivo neste mundo, Dus het geheim om zich in leven te houden in deze wereld, manter a salvação, dat houdt in de behoudenis van uw ziel a sua salvação te onderhouden, permanente, você continua zodat u uw behoudenis kunt behouden, dient u de wil van God te doen. U dient het te weten e executar en a vontade de Deus. Isso zijn wil te doen. En dit maakt mij zo blij. radiante. Por quê? Waarom? Quando eu faço Want wanneer ik hetgeen doe dat God wil dat ik doe, dan is dat een genot voor de ziel. há um Het is een immense blijdschap dat we niet eens woorden hebben om het te omschrijven. Want wij zijn porque aan het doen combinando wat de Vader wil. está combinando We zijn com o Espírito één Santo, a gente está met de Heilige Geest. concordando com We zijn ele e één atendendo o que ele quer. met Hem. En we zijn aan het doen wat Hij wil dat wij doen. Dit is heel glorieus. O Dus het segredo geheim que Deus tem me dat God dado mij heeft para gegeven manter a minha om mijn salvação behoudenis te behouden, quando eu ouço is dit. Wanneer ik hoor en het in praktijk zet. Het woord van God. Het woord van de Heilige Geest. Dus dit is mijn verlangen. Dat u weet você saiba wat de wil van God is qual é voor a uw vontade leven. de Deus para sua vida. Want als u weet wat zijn wil is voor uw leven, dan heeft u de schat gevonden. Você descobriu De schat die verborgen ligt in die akker. En wanneer u die schat dan vindt, dan wordt u rijk. U wordt uma rijk, riqueza maar niet perecível, rijk wat betreft mas é uma riqueza een vergankelijke rijkdom. Nee, het is een rijkdom die nooit voorbij zal gaan. Deze rijkdom zal voor eeuwig duren. Dit is de schat do reino waar dos céus. de Heer Jezus over praat. Het koninkrijk der hemelen. Het is zoals die man die die schat vond in die akker. Hij verborg die schat. Hij ging terug, verkocht alles dat hij had. Dat houdt in, hij ontdeed zich van alles en hij kocht die akker. En hij leefde vanaf dat moment van die schat. En ik ben deze schat nu aan het doorgeven aan u. Aproveite. Dus haal er uw voordeel uit. Want wij weten, A gente sabe, ao longo gedurende desses deze 50, 57, 58 jaren de van een leven met God, você há de convir, hebben wij vele ervaringen opgedaan. nós Wij passamos por muitas zijn door vele woestijnen heen gegaan, vele moeilijkheden, vele problemen, traições, bedrog, apunhaladas, messteken in de rug en allerlei soorten sorte, van ontrouwheid, ondankbaarheid, toda sorte van allerlei de soorten males. kwaad. Mas nós Maar estamos sobreviver. wij hebben het overleefd. Waarom?
God liet dit alles toe. God liet toe dat de slechte ons kwaad deden, maar niet om ons te vernietigen, maar zodat wij zouden leren ons te verdedigen. Zodat wij zouden leren het woord van God te gebruiken om ons te verdedigen. Dus wanneer wij door de vervolgingen heen gaan, door de woestijnen, door de moeilijkheden, wanneer wij beproefd worden, we gaan door deze vuuroven. God laat het toe. Hij laat niet toe dat wij beproefd worden boven ons vermogen om te weerstaan. Dat laat hij niet toe. Hij laat niet toe dat ik beproefd zal worden boven mijn vermogen om weerstand te bieden. Het is heel wonderbaarlijk. Onze Heer is heel glorieus. Dit is een rijkdom die geen geld, geen positie. Er is niets in deze wereld dat hieraan vergeleken kan worden. Dus ik wilde dit tot u brengen. Dat het niet moeilijk is om een zegen te bereiken. Zoals het geval van de 10 melaatsen. 10 melaatsen. Alle 10 hadden het geloof om genezen te worden. En ze werden meteen genezen. Het was simpel. Maar alleen 1 kwam terug. En de andere 9. De Heer Jezus vroeg, waar zijn de anderen? En de anderen? Dus een zegen veroveren, een bepaalde zegen, is niet moeilijk. U ontving een zegen hier, een zegen daar. Maar ik denk dat deze zegen zijn als aalmoes. Natuurlijk is het geen aalmoes, maar als we het vergelijken, dan is het aalmoes tegenover hetgeen dat God ons wil geven. Dat de eeuwigheid is met hem en de schepper van hemel en aarde te aanschouwen. Dus dit is de grootste rijkdom. Het bewustzijn van de wil van God en de houding en het praktiseren van zijn wil. Natuurlijk, wanneer God zijn wil openbaart aan iemand, dan is het normaal dat hij ook de moed en het geloof zal geven aan die persoon om zijn wil in praktijk te zetten. Dus u die moeilijkheden meemaakt, problemen, angsten. Ik kan tegen u zeggen, ik ben daar ook doorheen gegaan. In de Bijbel hebben wij zoveel voorbeelden hiervan. Praktische voorbeelden van mensen die ook door moeilijkheden heen gingen, waar wij vandaag de dag doorheen gaan. Maar de Heer Jezus zei, heb goede moed. Houd goede moed. Ik heb de wereld overwonnen. Met andere woorden, ik heb het overwonnen. Jullie zullen het ook overwinnen. Maar wat ik wil dat u begrijpt, is dat het moeilijkste is niet de behoudenis te ontvangen. Dat de Heer Jezus u redt. Op het moment dat u uw leven, uw ziel overgeeft, uw hart overgeeft, op dat moment wordt u gered. Het moeilijke is uw behoudenis te behouden. Dit is het moeilijkste. Het is moeilijk, het is niet makkelijk. Maar het is moeilijk. Maar God laat niet toe dat deze moeilijkheden ons zullen weerhouden om hetgeen in bezit te nemen dat hij kwam doen, ons redden. Het is niet onmogelijk. Echter, natuurlijk dat wij de prijs ervoor dienen te betalen. Als hij, God zelf, de prijs moest betalen, waarom zou ik de prijs dan niet moeten betalen?
Begrijpt u, mijn beste vriend? Não fique aí a choramingar Dus blijf geen medelijden zoeken van de andere mensen. as suas dificuldades, Met seus hun praten over problemas, uw problemen. lamentar. Blijf niet klagen. Deixa eu falar para Laat mij vocês iets uma tegen u zeggen. Iets dat heel belangrijk is. coisa. Denk ik. Ik Eu denk penso dat que des te quanto mais a meer gente wij fala praten das over onze nossas moeilijkheden, situações, des te meer wij quanto mais a gente klagen, lamenta as des te nossas meer wij desventuras, denken en os praten nossos over ons leed, sofrimentos. Quanto mais a gente lamenta as des nossas te meer wij aflições, klagen, mais a gente des te fortalece o meer diabo. het kwaad groeit. Ele é Hij glorificado. wordt verheerlijkt door dit. Porque nós Want estamos, wij em zijn met outras andere woorden aan palavras, het zeggen, o diabo ja, de duivel está sendo hij mais forte que is Deus. sterker dan God. Olha só, Ja, kijk naar mijn leven. Olha só, Kijk naar mijn leven. Ik ga naar de kerk, ik geloof in God, ik bid, ik vast, ik doe dit, ik doe dat. Ik doe het met mijn ganse hart, maar kijk naar mijn leven. U bent met andere woorden aan het zeggen dat God niet nuttig is in uw leven en dat het kwaad aan het overwinnen is. Beste vriend, er is een psalm, Psalm 119. Laat me het hier voor u opzoeken. Maar daarin Psalm 119, als ik me niet vergis, vers 71 zegt zo, de psalmist zegt zo. Het is goed voor mij dat ik verdrukt ben geweest. Het is goed voor mij dat ik verdrukt ben geweest, opdat ik uw verordeningen zou leren. Als het niet door de problemen was die ik heb meegemaakt in mijn jeugd, dan zou ik de Heer Jezus nooit hebben ontmoet. Als het niet door de buikpijnen zou zijn geweest, had ik de Heer Jezus nooit ontmoet. En u ook. U die nu naar mij luistert en die een ervaring met God heeft gehad, u die de Heilige Geest, de doop met de Heilige Geest heeft ontvangen, vandaag de dag bent u blij. Maar zelfs zo heeft u ook problemen, zelfs met de Heilige Geest. Maar wat ervoor zorgde dat u de Heer Jezus heeft ontmoet, het waren uw problemen. Waar of niet? Als u geen problemen zou hebben gehad, zou u tot hem komen? Nee, nog u, nog ik, niemand. Dus God laat toe dat er vervolgingen zijn, moeilijkheden zijn, zodat wij leren ons te verdedigen. Dit is de waarheid. Wanneer het kind wordt geboren, dan kan het kind niet gelijk lopen. Het kind zal opgroeien en stap voor stap zich ontwikkelen. Eerst wordt er de borstvoeding gegeven, daarna komt de pap, daarna komen de bonen, etc. etc. Daarna heeft dat kind een lichaam dat sterker is, resistenter en het kind wil rennen. En wanneer het kind wil rennen, dan kan niemand hem of haar helpen. Het kind zelf dient te lopen, te gaan waar hij of zij naartoe wil. Het kind zal vallen, zal weer opstaan, zal vallen, weer opstaan. Maar er komt het moment dat hij valt, opstaat en niet meer zal vallen. Dus het kind dient te leren om te gaan met de wereld waarin zij zich nu bevindt. De Heer Jezus, Hij laat ook toe dat wij problemen meemaken, vervolgingen, onrechtvaardigheden en allerlei soorten problemen, zodat wij ervaringen kunnen hebben, zodat wij volwassenen kunnen worden, volwassenen in het geloof, zodat wij onze behoudenis kunnen behouden. Dit alles samengevat zorgt dit ervoor dat wij onze gemeenschap met Hem kunnen versterken en niet door de eerste de beste wind meegenomen zullen worden. Dus God laat dit toe.
Maar op het moment van de strijden, wees dan ook niet als een kind, laf, aan het huilen. Ah, ik ben gevallen, daarom huil ik. En u blijft daar op de grond liggen aan het huilen. Doe dat niet. Blijf sterk. Maar bisschop, mag ik ook niet eens klagen? Wie gaat u helpen? U gaat klagen. En zal iemand iets voor u doen als het een innerlijk probleem is, een probleem in uw ziel? Dus het baat u niets. Als het niet mogelijk is om geholpen te worden, dan is het beter om stil te blijven en alleen met God te praten. Begrijpt u? Dus beste vriend, beste vriendin, het moeilijkste dat er bestaat in deze wereld, het moeilijkste dat er bestaat in deze wereld, het moeilijkste in de wereld is niet de loterij winnen. Het moeilijkste in deze wereld is de behoudenis van de ziel. Als het niet moeilijk zou zijn, dan zouden de kerken vol zitten. Dan zou er geen plek zijn voor zoveel mensen. Er zou geen plek zijn. Maar omdat de poort nauw is en de weg smal, zijn het weinigen die weten er doorheen te gaan. Want zodat u goedgekeurd zal worden door God, dient u het volgende te begrijpen. U dient de test te doorstaan. Zonder de test is het onmogelijk om goedgekeurd te worden. Hoe zult u goedgekeurd worden? Als u niet goedgekeurd werd toen u beproefd werd door de moeilijkheden, door de strijden. U was zwak, neergeslagen. Zo gaat het niet. Denk hierover na. Morgen zullen wij meer hierover praten. Over dit onderwerp. Want de waarheid is dat het moeilijkste in deze wereld is de behoudenis. Het is makkelijk om, zoals de Melaatsen de genezing ontvingen, het is makkelijk om nu de behoudenis te ontvangen. Het moeilijke is om de behoudenis vast te houden tot het einde. Daarom dat de Heer Jezus zegt in alle brieven aan de kerken in de openbaring, de overwinnaar is degene die dient te strijden, te confronteren. Diegene die dient te overwinnen. Als u niet overwint, beste vriend, dan denk hierover na. Aan de overwinnaar zal ik het recht, het privilege geven om met mij te zitten bij mijn troon. God zegen u en tot morgen in de naam van de Heer Jezus. Amen.